Intro, intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Ah joh, gasten, het is hier eventjes, hè, voor te zeggen dat we weer eens met een Plexpint een nieuwe vlog. We gaan naar de rally. Maar hier met mijn BMW'tje, ik ga niet meer aan kijken, ik ga meedoen. Ik heb ook verder geen stemmen meer, maar goed, kijk, we gaan er daarvoor niet te veel van klappen vandaag. En dan gaan we weer kijken van de rally. Ik kan het zoveel mogelijk filmen en doen en we gaan dat het in orde zijn. We kennen de eerste rally, de eerste short rally van Moerslee of zo. Ik heb er al vertrouwen dat dat in orde komt. Hallo, tot in de KP, jas. What the fuck, er is hier een steen in mijn stoel.
Hopla! Ja, santé gasten, dat was nog wat. Mijn stem is met je weg. Ik wil je nu lanceren, een afscheidje pa. Voor te zeggen tot de volgende vlog. Eerst wel bedankt voor het kijken. En tot de volgende rally, ja. En dan moet ik die nog mooi met elkaar flansen ook. Moment. Mijn stemmen zijn achtergebleven op de kapé. Maar in elk geval, te veel bedankt en tot de laatste keer.